Welkom op strandpost Nes. Dit is eigenlijk de plaats waar wij alles op zee in de gaten houden, aan de waterlijn en op het strand. Op het Ameland binnen 4 strandposten met aan de lifeguards. Op elke post had 3 mensen dienst. Met deze communiceren we onderling tussen de posten en ook met onze collega's op het strand. Ja, verder hebben we hier nog een aantal andere dingetjes. Hiermee houden wij gewoon onze dagrapportages bij op de iPad. En mochten er dingen aan de hand zijn, hebben we hier een klapblokje liggen waar we opschrijven alle bijzonderheden eigenlijk die er gebeuren op een dag. Een van de lifeguards is heel tijd bij de waterlijnen te vinden. Ja, de meesten die onderschatten de zee. Dus als Utah valt het wel mooi, het is mooi warm, maar als er aan een stukje wind bij komt en wat stroming, dan denk ik meestal, oh, even lekker zwemmen, maar dan vinden ze het toch wel weer moeilijk om weer om te komen of het is koud te diep. Met 2 vlaggen is een veilig gebied uitzetten voor de mensen op het strand. En dat is het zwemmingsgebied, als meesten, daar hebben wij echt dus focus op de hele dag. Eromheen is je week wel, maar het zwemmingsgebied is echt bewaakt. Daar heb ik constant tegenop. Iemand op de post die heeft de eigen erop en ik heb de eigen erop. Voor de lifeguards is de post net zomaar haar kantoor. Nou, behalve werken wonen we ook op deze post. Hier achter het gordijn, daar zal ik jullie verder niet meer lastigvallen, maar daar slapen wij. En dat is eigenlijk ook wat wij allemaal heel mooi vinden aan hier werken. Ja, we wonen eigenlijk op het strand, dus het strand is onze achtertuin.